Zo wie dat? Een persoonlijk boek, dat er een heel verhaal in staat. Hoi, wij zijn Sietse en Anke en wij jongen Joet. Zolang mijn auto. Rieten bloot. Zolang mijn auto rieden bloot en een foto op mijn dashboard stiert. Hot neemt mijn chin met deze vrouw ik in haar giet. Nee, nee, bloed ik in de steer. Hield dit best wil ik verder gaan. Zolang mijn auto rieten bloot en die foto op mijn dashboard stiert. Maar die foto op mijn dashboard die betreft een hele nacht een lied. Dat ik niet mijn moed verlies. Ik schreef de autoton, ik steeg in blitten kon. Zolang mijn auto rieden bloot en die foto op mijn dashboard stiert. Ja, een glim en een blink van dij, is goed zeilschip onderwijs. Zo had ik de kop erbij op mandenlange reis. En het is, nou, ik is een beetje oerdrachtelijk zijn, hè, van zolang je lief het houdt en boos met je zoen en heeft een partner die op je wacht, dan komt het een hele eind. Dat is, En Anke woont duet, hè? Ja, ik woon duet. ja, dat moest. Sietse die maakt natuurlijk altijd noemers en daar ben ik wel jaloers op dat hij dat kent. Dus ik zei hem het huis uit van, nou Sietse, we tijd van een duet. Dus hij zei, ik ken wel wat op de plank. Dus toen hebben we dit maken. Hey, en wat mij opvalt, misschien heb je hem daar een antwoord op. Weidem is heel muzikaal. Er zijn een heel soort cultuurdingen. Hoe kan dat? Nou, dat zal door de meesten komen die hier bij je. Het is Denk de ik. vibe. Het zal de Ja. energie wel wezen, ik weet het net, het loopt on. Ja. Het werd hard nachts, maar heel beslipt is. De held van mijn teksten, voor de weer. De held van mijn salaris, kan het mij wel rammen. Sliepen voor mijn dood, vol zwier. Platen binnen alle jaar van mij. Ik draai ze krek ze uit als ik kan. De televisie maai er dooruit, omdat ik bos zonder kan. Waar een bestaan, wat een leuze hebben. Verrek me niet, dan maar verkeerd rier de wind. Rier de wind. Wij nemen fleurig in. Wat voor nummer wie dit? Dit wie Rode Wien, rode wijn van Bram Vermeulen. En wat voor nummer is dat, Feli? Voor mij een heel een belangrijk nummer, wil ik net zeggen, maar het is wel. We hebben spelend in het plotspel van Jorwet en daarna is het wel een beetje meer theaterdingen dan gingen en meer jongen. Dus voor mij wel een omslag eigenlijk. En waar zit die omslag dan in? Nou, dat we meer jongen, meer theater doen, meer. Ja, wat ik zei, dat. Meer theaterdingen dan. Op het moment theaterprojecten opstarten en doen en bedenken. En daar heb je dit wel een trigger voor eigenlijk. Hey, en wat gaat dat nummer krijgen hoor? Dat gaat eigenlijk over het leven. Het is vooral voor vrouwen van Jerk. Heel melancholisch dat ze dan bij zijn jongetje stappen en dan reden wien, we nemen fleurig in en dan krijg je een bepaald gevoel van. Ik drink bier, dus ik heb dat gevoel net, maar ik snap wel wat ze bedoelen. En wat mij opviel, Weidem, heel muzikaal, cultureel. Als Elsen niet een gitaar spelen en jongen, heb ik het idee. Hoe kan dat nevens die? Ja, ik denk dat het elkaar onloekt en het is hier gewoon een hele prettige sfeer. Als je hier iets doet in het dorp, dan steunt de rest dat. Dan, als je georganiseerd wordt, dan is van jong tot oud, vooral die jongere groep, die is erbij. En die, komen die steunen dat. En ja, het loopt elkaar om, denk ik.